eerste repetitiedag natuurlijk, dus we gaan nu pas echt repeteren. We hebben al een paar dagen al gerepeteerd. Maar iedereen is gewoon super enthousiast en iedereen gaat er vol voor, dus dat is echt leuk. Ik ben zo excited. Ik heb zo lang moeten wachten, nu kunnen we eindelijk beginnen. Dus ja, we hebben al 1 optreden mogen doen. Dat was een beetje zo'n voorproefje. En dan ook nog de Musical Awards, maar nu kunnen we eindelijk echt beginnen. Nee, ik heb heel veel zin in. Gewoon lekker om te beginnen. Dus nu heb ik gewoon zin om het allemaal lekker aan elkaar te plakken. En ja, gewoon lekker bezig te zijn met iedereen. Lekker te beginnen. Oh my god, ik heb afgeteld. Ik ben zo benieuwd naar hoe dit gaat zijn. Als in, ik heb er echt heel veel zin in. Maar ik ben ook een beetje nerveus. Maar dat is oké. Ik wilde gewoon mijn hoofd op een taart en kijk, look at that. Het is gelukt vandaag. Wat mij inspireerde om mee te doen is sowieso omdat ik vind dat er kwalitatief voor de jeugd mooie producties mogen worden gemaakt. En ik denk echt dat de Slime Musical daar een goed voorbeeld van is. Een modern, hip, up-to-date familieproductie. Mijn karakter die is Japans aan het leren, dus dat was wel een leuke verrassing. Er zijn ook een paar oude karakters die op een hele speciale, leuke manier terugkomen in de voorstelling. Maar wie en wat en hoe? Kom kijken.